Welkom bij Lili Verde, mijn naam is Lilian en in deze instructievideo gaan we een hele romantische krans maken met een modern vleugje eraan. We gaan snel aan de slag. Ik ga deze natte oasiskrans lijmen op deze onderkrans met warme lijm. Zorg ervoor dat deze krans droog is, zodat hij ook blijft plakken, want als hij vochtig is blijft hij niet plakken. En ik doe het aan de buitenste rand, de lijm. Want binnenin heeft geen nut, want er zit geen krans. En dan zo goed als mogelijk in het midden van die krans en voorzichtig aandrukken, totdat hij blijft zitten. Om nu het zeker voor het onzekere te nemen, zet ik hem toch nog vast met touw. En ik heb voor witte touw hier gekozen omdat de krans ook wit is, zodat die touw zo min mogelijk opvalt als het stuk klaar is. Dan ga ik gewoon eromheen draaien en ik doe er 2 knoopjes in, zodat het blijft zitten. En straks zie je niks meer van dat touw. Ik moet het wel even een stukje korter knippen uiteraard. En dat doe ik op 4 punten. We gaan nu een ring van gras in het midden rondom steken van berengras. Ik heb hier beneden een stukje ervan afgeknipt, zodat het vieste gedeelte weg is. Hier zie je bijvoorbeeld nog een stuk wat niet mooi is. Dat knip ik dan alsnog weg. En ik doe het dan met bosjes van 3 of 4 bij elkaar in de steekschuim in het midden. En zo ga ik dat rondom steken, maar ik laat wel openingen ertussen. En ik steek ze echt zo ver als kan. Want de steekschuim is niet zo diep, dus je hebt heel snel dat je gras er weer uitgetrokken wordt. En ja, ongeveer 2 vingers ertussenin. Het berengras zit er helemaal rondom in nu. Ik wil strakjes het berengras gaan vlechten, maar dat doe ik pas op het einde. Als we de rest van de krans gestoken hebben, dan kun je het precies op de goede hoogte vlechten. Zou ik het nu vlechten, heb je kans dat het wegzakt in je bloemen. Voordat ik begin met de bloemetjes te verwerken in het steekschuim, zet ik het gras even vast met een elastiekje, zodat het niet zozeer in de weg zit als je bent aan het werken. Je moet wel oppassen dat je niet je gras breekt uiteraard, maar het breekt niet zo heel snel. Maar zo kan ik wat beter werken. Deze leuke trosanjers gaan we nu ook verwerken in de krans. Het wordt ook hoofdzakelijk de trosanjers, de krans. Dus het wordt heel veel anjertjes steken en die gaan we dus daarom nu allemaal van de stelen losknippen. Dus ook de knopjes nog, die wat bijna dicht zijn. Ik verwerk ze er allemaal in. Ik snijd de bloemetjes nog even af met een scherp mesje. Ongeveer maar 1 vinger lang, want zoals ik al zei, deze steekschuim is niet zo lang. En dan ga ik de trosanjertjes hier leuk in verwerken. En dat doe ik op verschillende hoogtes. En ook met bloemen wat open zijn en gesloten zijn. En dan ga ik het opvullen, maar ik laat hier en daar wel wat plekken vrij. Omdat ik daar dan nog een ander soort bloemetje tussen wil steken. Dus het wordt niet helemaal alleen maar anjers. Er komen ook nog andere leuke bloemen bij. Zoals jullie zien zitten de meeste trosanjertjes er nu in. Ik heb ze redelijk dicht bij elkaar op plekken gestoken. Er zijn ook nog plekken waar nog veel plaats is om iets te steken. Ik heb er nog een aantal even hier bewaard om jullie te laten zien. Ik heb ze zo kort geknipt dat er geen verdikking zit. Want ik zal even laten zien wat ik bedoel met verdikking. Deze verdikkingen, als die aan de onderzijde zit en je begint te steken, dan breekt je steel. Dus daar moet je op letten dat dat niet het geval is. En dan kun je hem mooi naar binnen steken. Gaan we er nu nog deze mooie trosroosjes tussenin verwerken. Er zit maar een heel klein beetje kleur in. Ik had gehoopt dat het wat meer kleur had, maar ja, dat heb je soms. Soms zijn ze wat feller van kleur, soms wat minder. Ik ga ze gewoon los knippen, want dat is het makkelijkste. En als ik ze los geknipt heb, ga ik ze nog even met het mesje schuin afsnijden voordat ik ze in het steekschuim verwerk. Snij ik nog even schuin af. En dan ga ik de roosjes ertussenin verwerken. Ik laat ze dan een beetje bovenuit piepen, zodat je ze wel goed ziet. En dan ook aan de zijkanten, waar de plekken nog vrij zijn, ga ik ze hier en daar verwerken. Het hoeft nog niet helemaal ermee opgevuld te worden. De trosroosjes zitten er tussenin verwerkt. Geef net wat meer kleur aan de krans. Deze waxflower gaan we er ook nog in verwerken. Geef nog net wat meer kleur aan de krans zo meteen. Dan ga ik ook weer in korte stukjes
knippen. Dus ik gebruik alleen eigenlijk de takjes waar de bloemen aan zitten. En de andere hebben we niet nodig. Stel nou dat je een grote tak hebt, zoals deze. Die vind ik echt gewoon te dik voor erin te verwerken. Want het is een kleine bloemetjeskrans. Dus dan knip ik hem gewoon nog wat kleiner. Je moet natuurlijk wel altijd een beetje steel eraan houden. Anders kun je niet meer steken. Deze ga ik vooral aan de onderzijdes verwerken. Waar de openingen nu zitten. Maar ik ga er ook een paar bovenop steken. Zodat de kleur daar ook terugkomt in de krans. De waxflower zit erin verwerkt. We gaan nu de eucalyptus erin verwerken. En die gaan we dan ook in kleinere stukjes knippen. Dus eigenlijk gewoon één etage zoals ik dat altijd noem. Want hier kun je niet veel langer steken. Dus die knip ik gewoon telkens bij de volgende blaadjes los. En de kleinste, die doe ik aan de binnenzijde nog, waar nog plek is. En de grote, die doe ik aan de buitenzijde. De grootste bladeren doe ik dus aan de onderzijde. En dan doe ik ze ook weer schuin afsnijden. Even kijken, ik denk dat deze zelfs wat lang is, dat ik hem nog wat korter doe. Want de steekschuim is, zoals ik al zei, niet zo lang. Dus je kunt ook niet zo'n hele lange stelen hebben waar je ze mee gaat steken. Ik ga even zoeken naar een plekje waar nog wat steekschuim te zien is. En dan steek ik dat er mooi voorzichtig in. En zo ga ik de krans rond. Dus dan ga ik overal kijken waar is nog wat zichtbaar. Hier is nog een beetje zichtbaar. Vooral als je gaat zitten. Als je staat zie je het niet zo. Maar als je dan gaat zitten aan de tafel zie je in één keer overal steekschuim uitkomen. Ja, dat wil je niet. Nu nog een paar aan de binnenzijde. Het is een beetje gefriemel. Je zou er ook mee kunnen beginnen. Maar ik vind het altijd mooier om aan het einde de bladeren te doen. Dan zie je waar je nog iets moet steken. En als je begint, dan heb je de neiging om een hele rij te doen. En dan wordt het zo statisch, je stuk. Dat vind ik nooit mooi. Ik vind het mooier als het een beetje leeft altijd. De eucalyptus zit er ook in verwerkt. De krans is nu netjes opgevuld. Zou je nog wat openingen zien, dan kun je er nog hier of daar een bloemetje bij steken. En nu kunnen we dan de bovenzijde af gaan maken. En dan kunnen we gaan vlechten. Als het gras lelijke puntjes heeft, kun je de puntjes even wegknippen met je tang. Niet te veel, want je moet natuurlijk wel gras overhouden. Ja, zo is het ook al leuk eigenlijk als je het los laat hangen. Dan is het heel speels en een beetje wild. Wat we er net gedaan hebben, zo bij elkaar gebonden, is wel heel leuk met Pasen. Dan heb je een soort van paasei. En dan wat eitjes hier en daar plakken. Dat is ook super leuk. Maar nu gaan we hem in dit voorbeeld even vlechten om te laten zien hoe die er dan uit komt te zien. Vlechten gaan we doen met 3 vlechten. Dus ik heb 5 stelen, dus ik pak er 2 van 2 en eentje alleen. Dat maakt in principe niet zo heel veel uit. Dan ga ik gewoon een paar keer de normale vlecht, zal ik maar zeggen, maken. Een keer of 2, 3. Ik denk dat 2 voldoende is. En dan pak ik hier bij die wat alleen is, pak ik er 2 bij. En die breng ik dan samen naar het midden toe. En dan ga ik weer verder met mijn vlecht. En dan pak ik er weer 2 bij. En die breng ik dan ook weer samen, dan niet met een 3, naar het midden toe. En dan ga ik weer verder met mijn vlecht. En dan pak ik telkens, er 1 of 2, ligt eraan hoeveel dat je er nog hebt, bij. En die breng je naar het midden toe. En dan ga je rond vlechten. Dus je maakt een soort van cirkeltje. Ik pak hier in dit geval 3 sprieten. En die breng ik dan naar het midden weer. En voordat ik deze weer ga vlechten, pak ik er weer 2 hierbij. En die leg ik dan weer allemaal in het midden. En dan doe ik deze weer terugvlechten. En voordat ik deze weer ga vlechten, pak ik deze 2 wat hier nog uitsteken en die leg ik er weer bij. En zo ga ik mijn hele ronding door. Als jullie al eens een keer de vaas hebben gemaakt met het berengras, dan zullen jullie weten hoe het werkt.
ben nu aan het einde van mijn vlecht. Dan draai ik er een draadje omheen om het vast te zetten. En met die draad die zet ik ook weer vast aan mijn krans of aan mijn touw in dit geval. Ik draai die eerst een aantal keer eromheen. En ik zet hem hier achter mijn touw vast. Zo kan die geen kant meer op. Even wat gefriemel. En ik draai ze gewoon om elkaar heen, de draden. Nu zit het helemaal vast. De uitstekende berengraspuntjes, stopjes knip ik weg. Want dat vind ik in dit geval niet mooi. Dan ga ik kijken of ik hem niet te hoog vind. Mijn gevlochten krans zal ik zeggen. Ga ik kijken of ik er nog iets aan wil veranderen. Dan trek ik dit er gewoon even uit. Bijvoorbeeld als ik dit te hoog vind. Dan pak ik ze bij elkaar en dan snij ik er een stukje vanaf. Niet te veel, want anders maak je het weer te kort en dan past het niet meer natuurlijk. En dat doe ik ook bij deze, want die vind ik ook te hoog. Want ik wil dat die wat naar beneden loopt. Hier aan de voorzijde. Maar dat kun je het beste aan het einde doen. Want dan zie je precies wat je gemaakt hebt. Als je het in het begin zou doen, dan weet je niet of je goed uitkomt met je hoogte. En deze doe ik dat ook nog bij. Dan gaat hij mooi, loopt hij naar beneden. De krans in. Je kunt hem op deze wijze zo laten staan, zodat hij er echt bovenuit steekt. Maar je kunt er ook voor kiezen om hem op één plek nog vast te zetten, zodat hij een beetje naar beneden gaat. Dat kun je doen met behulp van een draad. Dan doe ik deze eerst door de touw heen, zodat hij mooi blijft zitten. En dan door mijn vlecht heen. En dan zet ik hem gewoon vast met dat draadje. En dat valt niet op als je het strakjes zo verwerkt hebt. Dat ziet niemand. Wauw, je ziet, je hebt niet echt veel verschillende producten nodig om een hele mooie aparte krans te maken. In feite hebben we met, ik denk, 3 soorten verschillende bloemen of materialen gebruikt. En kijk wat je daarmee kunt bereiken. Qua hoeveelheid is het natuurlijk wel meer, maar dat komt omdat het een krans is. Ik hoop dat je hem een keertje gaat maken en ik zie je foto heel graag tegemoet. Tot de volgende keer!